Ja, Italië uitgeschakeld, vrienden. Oi, oi, oi. Ik ben vaak geweest in Italiaanse stadion. Veel wedstrijden gezien in Italië. En zelfs in Genua, in Verona, in Milaan. En in Turijn en in Napels. En allemaal dat soort plaatsen. Daar heb ik het Italiaanse voetbal vaak gezien. En ja, voetbal in Italië, vrienden. Daar hebben wij eigenlijk geen idee van. Ze noemen het als over hun eigen woord daarvoor. Calcio. Italië is doordrenkt van voetbal. De beleving van voetbal staat ver van onze beleving af. Dus kun je je voorstellen? Kijk, tifosi, alleen dat woord al, die kennen wij. Die Italiaan die eet, drinkt en slaapt en leeft voetbal. Dag en nacht. En we, ja, in al die bolwerken, maar in Rome en Napels, Milaan en Turijn, noem maar op. En Italië is dan uitgeschakeld. Dat is. Italië huilt gewoon. Italië is in rouw. Italië kan dit gewoon bijna niet aan. Die kunnen dit niet verwerken. Dit is voor hun, zoals de kranten schrijven, vaarwel wereld, vaarwel alles. Alles is ingestort. Italië, ik heb echt met ze te doen. En we gaan ze missen, vrienden, op die WK. We gaan ze echt missen. Geen mooie blauwe shirtjes. Niet meer even dat prachtige volkslied en die beleving en die passie. Ach, ach, ach. En daarom zeg ik, ciao Italia, a presto.